Ja, wij zaten laatst in de auto en met elkaar natuurlijk onderweg naar een optreden. En toen kregen wij het over de vrouwen achter ons als mannen zijnde. En ja, dat is toch best wel, dat wordt dan altijd een heel leuk gesprek. Want we zijn natuurlijk ook nog wel eens ondeugend. En we doen nog wel eens verkeerde dingen en dan worden we weer teruggezet. Maar ook zakelijk gezien, als mijn vrouw niet op de markt staat, kan ik niet zingen. Zo moet je dat weer zien. En zo, dan krijg je zo'n soort wisselwerking. Ja, en het ene verhaal vult het andere aan. Ook privé dingen natuurlijk. En achter elke grote man, of je nou visboer bent of zanger, staat altijd een goede en sterke vrouw. Ja, dan staat Moederdag voor de deur. En wat gaat er dan gebeuren voor die vrouw achter Bert Zwier? Ik koop er altijd Moederdag een heel groot bos bloemen. Maar ik denk dat ik dit keer, en dat is voor mij wel een unicum, een heel lekker ontbijtje voor haar maak. En waar bestaat het ontbijtje uit dan? Uit een glasje jus d'orange, een hardgekookt eitje, 2 broodjes met hagelslag en een beschuitje. Maar wat daarop komt, dat kan ik nu nog niet zeggen. Dat heeft dan weer toch te maken dat ze in de buurt staat? Ja, natuurlijk. Ik ben er enorm trots op. Heerlijke vrouw.